Het waar voel je hoort nog wel wat aan een buien buikers, maar ik nog wel flink wat zinnen. Hoewel, er is een stevige wind. En als je dan Joert bezoekt, dan valt het Joert flink dan als je dat vergelijkt met wat nog komen zal. Want het wordt wierd misschien. Onder invloed van de restanten van de ex-orkaan Irene, maar we toch wel flink wat wetter verwachten en morgen extreem waar. Wol, joen en vannacht. Ja, nog een paar opkledings, maar staan gewoon haast al bewolkt. En we gaan kans op een paar buien of buikers. En die buien vooral in het kust- en watergebied en in het noordelijke pad van de provincie misschien wel maar tonger. En verder, ik zei het al, een paar opkledings, later vannacht nog meer bewolking en dan alles even wat lichter ruim. De temperaturen, nou ik denk zo bij de alweer 12 of 13 graden hinnen. Misschien op de eiland wel een graad of 14. En dan zetten we terug naar de wind. Uit het zuid-zuidwesten naar komt het in het kust- en watergebied. Misschien wel betiteld stormig letter van het watergebied. En het jouwt het roege karakter om. En zeggen we dan naar de orendagen, dan komen we eerst morgen. Morgen een dag met eerst eens even wat rein. Dan is even een droge periode en dan letter weer rein. En in de rim van de middag ruint het stevig. Aan het begin van de juni. En later komen nog de buien in de junitijd. Stormbuien met zware windsterkten. En hoe daar, ik houd het op zo'n zandje 18 graden. Daar houdt het echt wel mee op. En de wind, zuid-zuidwest, meer zuidwest, krachtig rond het. Stormig in het watergebied. Bij vlagen de kracht jochen. Dat bedoel ik nou met windsterkten. Dus wettersporters van het wetterhou. En het verkeer moet er rekening mee houden. De orendagen. Wijze, toons en vrij betiden flink wie het waar. Het wordt een wierteboel. Nog altijd een krachtig rond de wind. En zo'n 16 of 17 graden. Roen uit, koel. We moeten morgen maar weer even in het jestwaarsje.